je dat allemaal zo Zo dat je ook dat is een beetje. Mogen is dat? En deze nog, die is voor uzelf. Ze kunnen het waarschijnlijk niet lezen, maar nee, deze mag ik nog tekenen. Hier nog. Dit is voor uzelf, ze kunnen het in Nederlands, maar goed. Dat maakt niet uit, gewoon hier. Nee, maakt niet uit, prima. Ja. Ja. Dan gaan we het doen. Karma Jeudron Njalusang. Ja. Hier of hier? Daar. Ja. Oh, u bent snel. Ja. Kleine. Korte. Hier. Korte. Dus ik heb zijn. En de laatste, Tenzin Shaka. Ja, mag ook eens. En die is dankjewel. We zijn eigenlijk aan het einde van de ceremonie gekomen. Ik ga toch nog even voorlezen wat jullie getekend hebben.